Ja, Maurice, geen Polonaise. Ja, ik hou van Danny Buis. Dit ging over het laatste half uur trouwens, Ja. hè, waarin Ja, Fortuna het eigenlijk niet lopen. Is toch fantastisch. Hij moet het niet te vaak die act gaan opvoeren. Maar hij heeft natuurlijk wel gelijk. De enige manier voor Fortuna om aan te haken in die middenmoot en kans te houden op de linkerrijtje is, wat hij zegt, om te leren 90 minuten geconcentreerd te zijn. Het is ook de zwakste tegenstander die ze hebben. Want Vitesse is, is helemaal de weg kwijt. Vorige keer hebben we inderdaad gezegd ze winnen thuis tegen Vitesse en ze winnen ook van RKC. Ja. Dit was een cruciale overwinning trouwens. Ja. Het is net even dat sprongetje 11e of 10e. Qua punten is het verschil nog niet helemaal gemaakt. Maar dat ziet er wel lekker uit op de ranglijst. Je gaat toch anders naar de training toe, hè, op de maandag. Ja, het ging er ook over bijvoorbeeld dat ze kwetsbaar zouden zijn in de breedte Fortuna bijvoorbeeld. Hè? Maar anders centraal duo, Fofana, Voet. Ja, je hebt het goed gedaan. Maar ik denk ook, ik denk dat terechte opmerking, en dat is ook de rol van een trainer, die moet gewoon een hele selectie scherp houden. En als je dit inderdaad constateert, eigenlijk redelijk makkelijk na 55 minuten zo voor staat, ja, dan mag je niet zo'n resterend half uur spelen. Dus dat is ook de rol van de trainer om daarop te attenderen. Ja. Maar neem niet weg dat de eerste helft gewoon heel goed was. Ja. Ja, ik denk ook een beetje de complimenten sandwiches hier dan eerst een beetje ophemelen, dan ze flink op een kloot te geven. En dan weer zeggen, als we zo spelen tegen RKC, dan gaan we hem verliezen, maar zo gaan we niet spelen, enzovoort. Dit is eigenlijk een spel, zeg jij, wat hij doet? Ja, nu zijn wij zijn Danny Buis fans, dus hij is voetballer en hij weet hoe snel het, dat heeft hij net ook aangegeven, hoe snel het zo'n wedstrijd die je eigenlijk in je binnenzak hebt, die je dan nog kunt weggeven. En dat is wat hij wil aangeven. En maandagmorgen hebben ze lekker uitgelopen, voetbalvolley en lekker gekeuveld. En daarna de zaak weer scherp zetten voor RKC. Weer een cruciale wedstrijd voor hun. En dan staan ze in het linker rijtje.